When I am down and oh my soul so weary. Jeetje. When troubles come and my Eigenlijk hier dat net verwacht. Het wie echt een verrassing. En waarom is het net verwachten dan? Nou, ik wie er gewoon heel man gevoel. Ja, ik zie wel wat er van komt. En ik wil gewoon mezelf even laten jaren. De opnames binnen alweer van een skofkelien naar de simmer. Nou pas na de uitsturing van Juster wordt Piet oerladen met reacties op bijgelijks Twitter. Zelfs van namgenoot en model Doutzen Kroes. Wat twittert ze? Zo, Piet Kroes, ik zit als trots Fries naar je te kijken en vooral te luisteren. Wat vies ervan? Nou, dat is natuurlijk wel heel speciaal. Het mooie aan hun talentenshows is net hier dan nij voor Piet. Hij waart verlien hier twadden bij het Frieske Bennensjong-festival Sjong. We gaan straks repeteren met Marco Borsato. En wat verwachten ze ervan? Nou, ik hoop dat hij mij kan leren dat ik beter kan performen op het podium. Want dat wil ik wel echt graag van hem leren. We hebben er goed doorheen, want ja, wat komt er op je ouw? Het ben nog bijen. Maar achteraf een hele leerzame periode. En wat nog komt, hij hoopt een heel soort te leren. En dan ben we blij dat we die in hebben. Hoe vier zal hij komen? Ja, dat is moeilijk in te schatten, maar ik denk wel dat het wel goed doet. Ja hoor. Dit is al heel wat. Nou, ze Ja. vieren als er al komen mis bij de lijst en 90 kandidaten. Nou, dat is toch een droom.